De toekomst van het Limburgse basket oogt goed. 3 spelers van Houthalen en 1 speler van Lommel zijn opgeroepen voor de nationale ploeg. Een hele eer dus voor Jonas, Matthijs, Glenn en Hans. Ja, ik was natuurlijk blij. Ik heb nog nooit bij een selectie gezeten. Ik heb geen Limburgse selectie, geen andere selectie gedaan. En dan word ik nu opgeroepen voor de U20. En dan ja, een EK meegaan, dat is fantastisch. Dat is zo'n heel eer. Omdat het is leuk om eens meegemaakt te hebben natuurlijk. Ik speel nu al 14 jaar basket op zich en ik heb ook heel veel tijd in basket gestoken, zowel individueel als in club, om zo hoog mogelijk weer te geraken. Dus het is meer dan een hobby voor mij. Het is echt iets waarmee ik een doel probeer te bereiken. Probeer gewoon zoveel mogelijk te halen wat ik kan halen. Basket is voor mij iets dat eigenlijk mijn hele leven beïnvloedt. Je bent er dagelijks mee bezig. Zeker op de topsportschool. Ik ben elke dag 2 keer. En in het weekend speel ik ook 2-3 matchen elk weekend. Dus ja, het is eigenlijk heel is mijn leven dat mijn leven beïnvloedt. Het is iets heel speciaals voor mij. En ik zou er nooit meer willen stoppen eigenlijk om basket te spelen. De jongens dromen van een mooie basketcarrière, maar blijven voorzichtig. Ik heb totaal nog geen idee van wat ik volgend jaar ga doen. Ik speel gewoon nu dit seizoen. Ik probeer goed te spelen. En ik denk eigenlijk niet aan het volgende seizoen, want als ik daar aan ga denken, dan kan het alleen maar mislopen. Dus ik probeer mijn best te doen nu in Lommel, zodat ik misschien opval bij andere ploegen. En dan zie je volgend jaar wel. En ik zou ook nog graag een combinatie willen met studeren. Ik probeer gewoon zo hoog mogelijk te geraken natuurlijk. En ja, echt specifieke doelen. Natuurlijk droom ik van eerste klas of zo, of Europees, maar ja, dat is natuurlijk al wat moeilijker. Maar het heel mooi zou zijn zo eerste klas, maar natuurlijk al moeilijk. We duimen voor onze Limburgse jongens en zien ze hopelijk deze zomer schitteren tijdens het Europees kampioenschap. Yellow, black, yellow.